De kijk, zus kijk. Zijn uit, hoor. Zus. Dat zijn we uit. Maar ze zijn. Zijn we uit. Hey guys, welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag. Ik ben zo erg altijd met die data. Dinsdag. Is het dinsdag? Het is dinsdag en we zijn in Ibiza. Het is even later en we hebben ons omgekleed. En we gaan gezellig even eten. Dit licht is best wel goed, hè? Ja, precies. Dat is een mooie avond. Dit is een vrouwelijke Pablo-versie. Ja. Dus we gaan even een fotootje maken en dan gaan we uit eten. En ik ben best wel moe. En Puk, mijn buurmeisje, is vandaag gearriveerd om op te passen op de girls. Dus die heeft haar eerste avondje met de girls. Dus Suus en ik willen ook even een beetje tijd naar bed. Morgen gaan we een lekker strandje doen. We gaan morgen een chilldagje weer houden. Dus we gaan een beetje al het licht, jongens. Zo mooi. Hey guys, good morning. Wij gaan nu net weg uit het huis. We hebben even gechilled, koffietjes gedaan. De jongens gaan vandaag op een boot. En Suus en ik doen even een girls day. Dus we gaan lekker ontbijten. En dan gaan wij ontbijten, shoppen. Gaan we de kiddies ophalen, gaan we lekker met z'n allen naar het strand. En dit is wat ik aan heb. Het jurkje van Topshop. Die Dior bralette. EPM Monaco ketting. Dit Fendi ding. Fendi tas. Peekaboo tas. En ik denk dat ik deze zonnebril op doe. Dit is Suusje, haar outfit. Ja, ik zat even te denken, deze. Suus, ik denk dus dat dit best wel een grappige foto is, zo van buiten. En die. Deze. Ja. Girls are out in the jeep. Yes. Yes. Eerst met z'n tweeën. Voor het eerst met z'n tweeën. We zijn lekker op de boot. Even geen testosteron om ons heen. We gaan echt even een girls day hebben. We gaan ook gewoon echt, we pakken zo uit dat we gewoon naar een roze tent meteen gaan. Ja, nee, die hele die girls vibes. Hier moet je links erop, hè, Suus? Ja. Zeg jij je navigate maar. Ja, hij staat hier. Oké. Of is dat rechtdoor? Nee, dat is links. Gewoon deze auto's achteraan. We rijden wel elke keer langs, maar ik moet zeggen dat ik nooit zo goed oplet als ik niet rij. Nee, ik ook niet. Ik vind dit wel echt een van de lekkerste auto's van hier op het eiland. Ja, hè? Kan ook lekker goor worden. Ja. Want al die, open. Je ziet dan al die mensen die van die Porsches en zo rijden, die dan helemaal onder het zand zitten. Dat je denkt, dit slaat nergens. Het is gewoon ongepast om hier in zo'n auto te rijden. Ik zit nou weer van bus. Ja, dit is wel echt een heel bijzondere vormgeving. Kijk dan. We zijn aangekomen bij Bikini. Het is het restaurant van Cathy Guetta. En het ziet er echt, het is helemaal een beetje Beverly Hills Hotel vibes, zoals jullie in Ibiza zijn. Kijk eens hoe mega vet het is. Zo zitten we aan de tafel, echt super leuk. We hebben onze zalm tartaar en ceviche. Some corn from Peru. En dan some sweet potatoes. Onze acai bowls zijn er. Zo lekker, hè? Sapje? Sapje erbij, ook lekker groot. Er ook eentje. Wij zijn naar het strand gegaan en Pukkie is gezellig gekomen en we hebben het gegeten. Ik wilde eigenlijk het eten veel, maar we hadden allemaal kipnuggets, spaghetti, gamba's, burgers. En we zitten op Cocoa Beach in Ibiza. Heel chill is het hier. En ik heb deze bikini een keer aan van Gooseberry. En de kleur echt super mooi en de achterkant is ook mooi, alleen het broekje is een string. We zijn vandaag niet met de gasten, dus dan vind ik het niet erg om aan te trekken. Maar ik weet dat heel veel mensen dat niet heel chill vinden. Dus ik denk, zeg even, mocht je hem willen kopen, dan weet je dat. Misschien hebben ze ook wel normale. Ik heb in ieder geval deze. We gaan hier lekker even chillen. Good morning, guys. Het is vandaag donderdag. En vandaag is een hele bijzondere dag. Want ik kreeg net een berichtje van Monica dat haar lieve dochter geboren is. Dus ja, dit is nu al een van de beste dagen van het jaar. En we zitten gezellig met z'n allen te ontbijten. Lou heeft pancakes gemaakt. Vorige keer toen je die gemaakt had, hadden trouwens mensen gevraagd of je recept wilde delen. Ja. Omdat ik had zeg maar gefilmd dat ze zo fluffy werden. Mm-hmm. En toen zei iedereen van, kan die man? Kan die man zijn recept delen? Kan die man recept delen? Dus ja, dat kan wel. Een beetje ei, een beetje boter, een beetje geheim. Oké. Nou, ze zien er in ieder geval goed uit. Oké, guys, ik ben even naar het appartement beneden gegaan. Dus hier een appartement beneden waar niemand slaapt. Het ziet er zo uit. Ik zit nu op de bank. Daar is de keuken en dan zijn daar slaapkamers. Ik moet nog wat e-mailtjes doen.
moet ook allemaal gebeuren. Ollie is boven de tent aan het bouwen. En ik ga zo even me normaal aankleden. Mijn haar ga ik denk ik niet doen, want we gaan naar het strand. Ga ik even shoppen met de meiden. En dan gaan we naar het strand met alle kinderen ook. En dan vanavond gaan we naar Garrix in Ushuaia. Dus ik denk dat ik dan pas mijn haar ga doen eigenlijk. En helemaal opnieuw in de stijgers ga. Waarom gaan we filmen dan? Ik ben benieuwd of jullie die uitgaansbeelden eigenlijk leuk vinden. Kunnen jullie me dat laten weten als ik uitga of jullie het leuk vinden om dat te zien? En de battery is dying of the cam. So I need to charge it. Oké, guys, ik ga dat even doen en ik zie jullie zo. Wij zijn naar de stad gegaan. Naar de oude stad. We gingen even shoppen. Alleen we konden niet echt iets vinden. Dus Suus en ik hebben eigenlijk alleen wat bikinis bij Zara gekocht. Heel erg authentiek. En we hebben even een ijsje gegeten. Mega basic. Maar het is altijd goed, toch? Altijd goed. En ze waren echt allemaal. Ze waren niet zo duur. Ze waren in de sale volgens mij ook nog, hè? Ja. Of niet? Zara is sowieso veel goedkoper in Spanje. Now we go to the house. Gaan we de kids ophalen. Bikini aandoen. Lekker af de beach, naar het strand, lunchen. Maar we kunnen dus echt niet te lang blijven. Een beetje een duikje in de zee kunnen we doen. En dan ga je op je acai bowls. Ziet er leuk uit. Deze tent, zie je dat? Dit ziet er echt top uit, wat ze allemaal hebben. Coco smooth. Salads. En dan vanavond gaan we naar Ushuaia. Dit is wel onze laatste uitgaansavond. Ik ga vrijdag niet uit. Nee, dat klinkt sowieso niet chill voordat we gaan reizen. Nee. Deze is ook top, tot 12 uur, weet je. Bam. We kunnen hem gewoon op tijd weer. Hebben we nog 7 uur slaap. Ja. Oké, toppie. Let's go. Bye! We zijn er klaar voor. Nee, even serieus. Het is nog daglicht. We zijn er klaar voor. We hebben er wel echt veel zin in. We hebben de hele week naar uitgekeken. Want dit is een Mommy's Gone Wild. Het is weer donderdag. Mommy's Gone Wild. Het is donderdag en we gaan naar Ushuaia. Naar Martijn. We houden van dit feest. We houden van dit feest vanwege het tijd. Puur en alleen vanwege het tijdstip. Het is namelijk wij kunnen knallen tussen 10 en 12. Ja, dan is ons tijd en dan gaan we weer naar de kids. Ja. Gaan we slapen en dan hebben we morgen ook nog een leuke dag. Dit is wat we aan hebben. These are the outfits. Kijk, kijk. Zus. Dat zijn we uit. Maar ze zijn. Zijn we uit. En daar gaan we. Kijk eens wie hier gezellig is. Menno, Suusje. Gaat Martijn beginnen? We hebben er zoveel zin in. We zijn er zo onze laatste uitgaansavond, weet je wel. Ja, wij gaan morgen niet meer. Dus wij gaan vanavond. Sfeer lekker. Menno heeft 8 uur geslapen, maar die kan er ook meteen aan. Dus we zijn excited. Hey guys, wij zijn weer terug van Ushuaia en we zijn nog even gebleven bij de Green Room. Dat is een klein clubje zeg maar daar erbij. En het was heel gezellig. En ja, het was echt een superleuke avond. Dit was onze laatste uitgaansavond, zeg maar, in Ibiza. Het was echt top. Het is gelukt. Ja. Suus, haar jongste kindje is net zinnelijk. Dus die moet s'nachts nog even een plasje doen. Dus dat heb jij net even gedaan. Dat was leuk, hè? Ja. Was echt, ik vond het echt een geweldige afsluiting van Ibiza. Ik ook. Echt zo leuk. En ik kijk echt uit om morgen nog even... Lekker chill, lekker te eten. Brokken, niet echt afbrokken, want het is prima op tijd. Het is wel weer bijna 2 uur. Dus voor ons natuurlijk... Ja, maar het is oké. Ik heb niet echt veel gedronken. Ik vind het echt heerlijk. Ik kijk uit naar morgen. Echt een laatste, heerlijke dag. Ja. Met die meisjes. En dan s'avonds inpakken. Het is zo snel gegaan. Goed, ik heb wel echt zin om naar huis te gaan. Ik zie om Sander te zien en vooral Zara Lizzie. Ja, zo leuk. Oh. Ik ga meteen erheen uit het vlieg, vanaf het vliegveld. Meteen door. Dus ja, ik hoop dat onze vluchten niet vertraagd zijn en zo. Nee, dat gaan we niet eens zeggen. We gaan met alle kindjes dus terugvliegen. En Joseph die. Moet even nog alle stoelen bij elkaar zetten. Dat ga ik morgen doen meteen. Het is echt wel heel leuk voor die meisjes als ze naast elkaar zitten. Ik hoop echt dat het lukt. Ja, gaat wel lukken. Komt goed. In ieder geval, we gaan lekker slapen en we zien jullie morgenochtend weer.
Good morning. We are wakey wakey again. Suus en ik moesten even allebei best wel veel werk doen. Sinds het werk ben ik wel een beetje moe. Maar we gaan zo lekker met alle kinderen ons laatste dagje naar het strand. En ik moet de vlog afsluiten. Ik hoop dat ik genoeg gevlogd heb en dat het leuk was. Ik weet niet meer precies eigenlijk wat ik allemaal gevlogd heb, maar dat gaan we straks zien. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te subscriben. En ik zie jullie woensdag weer. Hij is uitgevallen. We'll be right back.